Yo, yo, yo. Welkom bij Stoffelvlogs. Welk nummer? Ja, dat weet ik niet. Maar ja, ik ben al best ver. Volgens mij ben ik al bij 300 nog wat. Ik weet het niet. Maar goed, in ieder geval. Ik kwam tot een ontdekking vandaag. Ik ben tot een ontdekking gekomen. Want ik zat te drinken, zoals altijd. Je moet altijd veel drinken. Kijk, ik zat dit te drinken. Lipton Ice Tea. En toen kwam ik tot de ontdekking dat er hele rare dingetjes in zaten. Kijk. Kijk, en dan vraag ik me af, is dat normaal of is dat nog niet normaal? Hoort dat zo of hoort dat niet zo? Kijk. Ik weet niet of je het kan zien, maar kijk, kijk, kijk. Ja. Zie je? En mensen, nou vraag ik me af, is dat van de groene theeblaadjes, hoort dat zo? Bij ijsthee. Is dat normaal of hoort dat gewoon zo? Want ja, het pak was niet over datum. Het pak was gewoon normaal. Maar ja, het was al wel een hele tijd open. Het stond al wel een hele tijd in mijn ijskast, hè? Kijk, kijk, zie je? Als ik nou het licht uitdoe. Wacht. Zo. Hier, kijk. Kijk, kijk, als ik het licht erop hou. Zie je? Heel, je kan het heel goed zien. Hier en hier en hier. Allemaal dingetjes erin. Raar, hè? Vraag me af, hè? Zal het nog wel goed zijn? Zie je? Ik dacht echt, what the fuck? Fucking raar, man. Ik heb dat nog nooit gezien, weet je dat? Volgens mij is dat altijd zo bij groene thee, denk ik. Dus vroeg ik me af, weet je? Weet jullie hoe dat komt? Weten jullie hoe dat komt? Laat het even weten onderaan de reacties. Vaag. Ik durf nu niet meer verder te drinken. Want ja, straks word ik nog ziek of krijg ik nog last van mijn maag. Vreemd. Raar, hè? Oh, fuck. Nou ja, in ieder geval. Oh ja, ik ga de Ice Bucket Challenge doen. Nee, de Bassie en Adriaan Challenge. Dat is heel grappig en leuk. Dus die komt eraan. En dan check ik jullie laters. Gegroet. IJsthee genoten.
hit that jab jack, put a big pocket flag in back.